Het Steertecomité Friesk komt met een motie voor een zelfstandige omroep. Die motie wordt stiepen door alle politieke partijen. PvdA-steertelid Hetty Jansen vindt dat de provinciale politiek verder gaan moet als mooie worden. En ik hield vrij maatje met voor een zelfstandig omroep Friesland. Het vorige college had hier €700.000 voor op de begroting staan. We zien die nu niet meer in de begroting, maar misschien is die er nog wel. De gedeputeerde wil daar nog geen uitspraak over doen. Laten we hopen dat dat geld er nog is. Als de gedeputeerde dan evenveel geld van het Rijk weet los te praten, en dat moet toch kunnen. Cofinanciering is voor het Rijk ook interessant. En €700.000 uit het maatschappelijk veld hier. Nou, als je dat al mooi bij elkaar legt, dan kunnen we gewoon een goede zelfstandige omroep houden. Het is geen goed idee om het er nou al publiekelijk in het Iepenbier met getal moeten heffen. Dat doen wij ik net dat we het onderhandelen binnen over infra, aquaducten bijvoorbeeld. Dat moet je nou eerst maar de minister in op in van. Dus dat is waarom wat we er nou zou inzetten. Voor de steertebijeenkomsten is er een demonstratie voor het provinciehuis, organiseerd door de Vreun van Omroep Friesland. Omroep Friesland willen wij zelfstandig houden. Dat is de bedoeling. Daarom steen ik hier. Ja. Waarom vind je dat zo belangrijk? Dat vind ik belangrijk omdat uw taal belangrijk is. En als je dat versplinteren in het noorden alleen nog maar met Drenthe en Grens erbij, dan hoor je nooit je eigen zelfstandigheid. En het Fries, dat mag gewoon blijven. En daarna wordt een petitie aanbenen onder de steerten. Daarin worden de steerten oproepen om de omroep financieel te stipjen. Vreun van Omroep Friesland binnen net ontevreden over de steertebijeenkomsten. Ze hadden er wel rekening mee dat er nog een keer een Frieske actie komt in Den Haag.